Om zaken te verkeerpjen aan toeristen moest wel zorgen voor een passend aanbod. Vooral streekproducten door het goed, zoals suikerballen, friske dumkes, suikerlotten en piepermuntjes in de vorm van een keertsbal. Handel op stritten zetten om aandacht te loeken helpt ook. En als het slaagt om de toeristen te verlieren, dan kan er omzet maken worden. Wij zijn vanaf Pasen 30 tot 40% gegroeid ten opzichte van vorig jaar. Dus we groeien ieder jaar wel een beetje, maar dit is extreem hard gegaan. Dus dat is echt veel, heel veel. De populaire winkelstritten biedt meer als tsiers en ballen. Ook modezaken en de designwinkel profiteren van het grote aantal toeristen. Maar ook hier geldt dat een passend aanbod tegenwichtig is. We hebben een assortiment ook in het Escher ingekocht. Dus ja, ook met de tentoonstelling van Escher, die mensen komen er ook op af en die vinden dat ook heel leuk. En we hebben bijvoorbeeld serveerplanken laten maken van in de Oldenhoven. En dat is natuurlijk ook hartstikke leuk om mee te nemen. Ja. Ja, dus je probeert wel in je aanbod een beetje rekening te houden met het programma van de culturele haatzet. Ja, zeker. Tuurlijk. Ja. De ondernemers rekenen erop dat een pad van die bezoekers van dit jaar een keer weer omkomt. En dat Ljouwt jaren profiteert van de culturele haatstad.